Vandaar wil we hondsbroeden maken en man is dat leicht te maken. Gebruik maar een paar dingen. Olive oil, salt en peper en eetchakken. Dan willen we een vegetable doen. Het is zeer leicht. Zo dan doe je de honds in de... wat noem je dat verder? Groepen. Groepen. En een kuffel water. Ik doe was sicher, heiner pulver de mark, wat zij dat niet. Zij dat plus peper en salotse peper. En dan Himalayan salt. Handjevol. Handjevol salt. Did you put olive oil? Then I put a little bit of olive oil. Act on a basket leg. Best olive oil. Niet eens de kerken voor wel lang? 45 minuten. Oh, okay. So, met dat taak zo lang. Okay. Nou, over de eetschappen kijken. Ja, dat hier niet lang, so dat wordt bloed aan. Dat is met een halve stunde. Okay. We gaan dat vergeten. We moeten naar een paar blue bladeren te maken. 3 stuk. Schleif. There it is. And that's what for now and Tonka says. Thanks for watching.